Winkels op afspraak weer iepen. Dit is voor een aantal ondernemers een mooie versoepeling en ze hebben weer zin om nieuwe klanten te ontvangen. Zo ik bij Kapinga wonen in Boetenpost. We hebben een feestgevoel. We beginnen weer te leven. We zijn al het tredje weekend met dicht bij 6 maart. En je hoort mij weer dus op afspraak. Mij weer even voor de klanten wat en ik. En dat jouwt dus een super warm gevoel. De afronde weken wie net te vergelijken met normale werkdagen. Wie een drama. Het is in principe een oren tak van sport wie het in één keer. Op een gegeven moment wie een bezig met internet, met websites en zo om te verkepen wat dan ook. En dat gong wel, maar net zo we binnen. We zijn in meestal van jongen weer met de meubels in de hand naar de meesten daar brengen wat en ik. En dan wie de meesten zien op internet. Kapinga had de zaak in 60 jaar opgebouwd. De intrede van het coronavirus had ervoor zorgen dat er financieel al 10 jaar aan inkomsten van voortvallen is. Door de spinnen. Kijk, eigenlijk, we zijn een groeiend bedrijf, zeg maar. We krijgen Lauwert weer helemaal verbouwd. We willen gewoon graag vooruit. En dan kwam dit tussen terug. Ja, dat ben we natuurlijk net wend. En dan schakelen. Wat moeten we dan doen? Wat kunnen we doen? En we zijn natuurlijk handen bonden door meneer Rutte. Je zult het beste met ons voorraad. Maar ja, bij mij natuurlijk niks meer op heden. De klanten hebben vanaf maandje al afspraken maken. In de Lingig Boetenpost hebben ze al meer dan 100 afspraken te staan. We kennen eigenlijk 2 klanten zeg maar, per afdeling hier binnen. Zeg maar, dus de profijtmeubel hebben we dus, waar we nou binnen. Waar de keukenstudio hebben, waar we lippen wonen, waar de inhouse, we hadden Hens en Hezel. Dus eigenlijk hebben we wel 12, meestal wel tegelijk binnen. We zijn zo groot qua meters, dus het maakt er net zo vol uit. Kapinga hier wel meer mensen gewoon in de toren, maar dat zit er op dit stuit nog net in. En eigenlijk, we moeten wel een beetje aan de wet houden. Kijk, als we dit een beetje terugsiepelen kennen en op een gegeven moment de na weken de verroeming misschien, we weten het net. Dat hopen we maar. Er wordt wel uw best van ervoor. De verantwoording lijkt bij u allemaal. Een grote winkel die het inwoners vooral echt mist is de Action. Alleen valt het geen qua winkeltier. In 10 minuten met een winkelkarre vol, dus dan maakt het gas er al op. Maar het meeste gaat wel helpen, maar 10 minuten is toch wel een beetje heel erg kwaad. Ja, dat lijkt het merk wel. Ik kon net echt alles weer krijgen. Maar dat was gewoon door de long gaan in de race en dan, nou ja. Ja, is het echt reizen? Ja, nou ik vind het wel mooi, ja. Ik ga click collect. Oh, ja. Want alles, ik denk binnen 10 minuten en als je dan alles naar ziekje maakt, dat is eigenlijk veel te kwaad. En als je dan click collect, maar ja, had ik net alles op te staan. Achter die had we van mijn kaart. Oh. Daar kom ik in ophalen. Ah, shit. Ja. Dus jij hebt zelfservice. Ik ga zelfservice doen, ja. Lekker makkelijk zo. Je voelde er zelf net even naar binnen? Nee, ik hoef zelf net naar binnen. Wat goed is, had ze wat min van de zacht en staat het klaar. De weihnachtstijd. Ja, toch wel? Ja. Moest het race Dat tegen is helemaal alles veranderen. Dus ja, dan zoek je nog dubbel. Dat is mooi. Moest gewoon op een winkel doen. Die Gewoon helemaal corona, eten. dat is niets.